We zijn in de Ruiver en we gaan hier bij de kringloopwinkel Primula binnen om te kijken wat daar te doen is. Welkom terug. Wij zijn nog steeds op de Ruiver, op een Ruiver, op de parallelweg bij Stichting Primula. Dat is een kringloopwinkel. En wat voor een kringloopwinkel? Mijn favoriete in ieder geval. En we gaan een gesprekje houden met Ingrid Gijzen. Goedemiddag. En Ingrid, Ingrid, mijn nieuwsgierige eerste vraag is, wat bracht je ertoe om een kringloopwinkel te beginnen? Ik heb ooit in een andere kringloopwinkel als vrijwilligster gewerkt. En vandaar is eigenlijk een beetje die passie ontstaan. Alleen wij wilden een andere indeling in de winkel, met meer gedekte tafels, met meer sfeerhoekjes en dat soort dingetjes. En vooral dat alle spullen gewoon netjes, schoon en heel de winkel in gaan. En er is een hele hoop achter het scherm ook te doen natuurlijk, hè, met het schoonmaken, het sorteren, het repareren. Ja. En daar heb je ook andere mensen voor nodig. Ja. Hoeveel vrijwilligers heb je hier? Op dit moment hebben we 14 vrijwilligers, heel enthousiaste mensen. Allemaal met eigen ideeën, met eigen voorkeur van dingetjes die ze hier graag willen doen binnen de kringloop. En dat gaat eigenlijk heel goed. En iedereen heeft zijn eigen hoekje en zijn eigen verantwoordelijkheid. Zijn eigen vaste taken, ja.